Je ziet er een beetje uit als een toerist, René. Wat is er aan de hand? Ja, ik kom nog net van Benidorm, ik kon nog net hier op tijd zijn. En ja, we hebben even een nieuwe singeltje, komt binnenkort uit. En er ben een clipje bij gemaakt. Want was dit je eerste keer in Benidorm? Nee. Ja, je begint er een beetje. Ja, ik begon wat bekendheid al op te bouwen daar. Er zijn mensen die je kennen, wat van je eigenaartjes en een keertje optreden. Dus nee, helemaal top. Maar het is niet zo dat ik elk weekend naar Benidorm toe vlieg. Dat gaat hem niet worden. Maar dat hoeft ook voor jou niet. Nee. Ik moet ook nog een beetje de glazen wassen. Het moet wel, 50-50. Vind ik goed. Je zei het al, je bent erheen gegaan voor een nieuwe single, voor de clip van een nieuwe single. Hoe gaat die heten? Hey, hallo, mijn leven is nu één groot feest. Ja, en zo lijkt het af en toe wel een beetje bij jou, hè? Ja, natuurlijk. Ja, tuurlijk, iedereen heeft wel eens een keer zijn mindere momenten en dat heb ik zelf ook. Maar ik probeer er altijd het positieve ervan uit te pakken. En mooi weer ook weer, de zon straalt. En ja, we gaan de zomer tegemoet. Ja, zomerhitje, dus ja, leuk.